Ineens woon je in Breda. Hier ga je je leven opbouwen. Maar waar begin je? De organisaties van Zorg voor Elkaar Breda staan voor je klaar je hierbij te helpen. Als eerste regel je praktische dingen met vluchtelingenwerk. Zoals de sleutels van je huis en een huisarts. Met je klantmanager maak je plannen voor jouw toekomst. Je vertelt over je oude beroep en waar je goed in bent. Samen bespreek je welke inburgeringscursus bij jou past. Als je andere zorg of hulp nodig hebt, zorgt de klantmanager ervoor dat je deze krijgt. Je buddy maakt je wegwijs in het dagelijks leven. Een rondleiding door de stad, samen boodschappen doen of gewoon even een kop koffie drinken. De komende tijd leer je Nederland en Breda steeds beter kennen. Via het Goede Startprogramma volg je workshops over Nederlandse normen en waarden. Zoals bijvoorbeeld de gelijkheid tussen mannen en vrouwen. In Breda heb je volop kansen om je leven op te bouwen. Wij helpen je graag op weg.